Hier in Leeuwarden bij de Harmonie van de Midje, ik uit een terug zinnen. Maar mensen, het weer wat een frisse dag. Gewoon, we lezen de temperatuur in deze tijd zomaar bij de 9 of 9 en hele graad. En daar kwamen we het net aan. Wel, de verwachting. Joen en vannacht flinke opklaringstemperaturen. Ik denk zomaar bij de 10 of de 11 graden heen. Maar in het oosten en het zuidoosten zou het een graadje leger worden kunnen. En op de eiland zijn 12 graden. Maar nog altijd de noordwestenwind, matig en vrij krachtig. En dan morgen, meer zin als joet. Dus dat ziet er goed uit. Temperaturen om bij de zandje 18 graden heen. Nu nog altijd wat achter bij de gewone temperaturen van deze tijd. Maar het is verder wel aardig waar, noppelijk waar. Omdat de wind wat minder sterk is. Matig en vrij krachtig uit het noordwesten waait. En dan het simmerwaar. En dan hebben we het over Manje. Een temperatuur om bij de 20 of 21 graden heen. En droeg en flink wat zinnen. Nog meer zinnen op Tiesje. 22, 23 graden. Ja, volop simmerwarmte. En op Waanzie ik warmte, maar zo'n 23 graden. Maar dan, let er op de dag, toch een aantal buien. En ik denk dat het buiengewaar naar Waanzie ik nog wel even terugzet. En dat betreft de nodige millimeter zo'n ruimwetter. Hoe dat verder uitpakt, we met de Manje. Maar weer even in het waarsje.